Ze houden man last van drukte op straten, smokende baan en s'morgens dat net oproemen wordt. Maar het grootste probleem is nevens de bewoners van de rij toch wel het parkeren. Nou, zo moet je dit is de situatie bij ons van de squallen. Wat het ernstige overlast leidt voor de hele buurt. En dat kan je aan, nou ja, bijvoorbeeld de bussen die hier dagelijks staan, maar ook 's nachts, jongens, beteert. Het houdt net op, de overlast blijft gewoon bestaan. Vorige week weer het smiddags kwartier voor 6. Dan staat zo'n bus die staat naast mijn woning te draaien en dan wordt het wekker omdat er 50 auto's komen hier en die zetten die bender hier uit. En dan zit je 3 kwartier te draaien en dan ben je klaar wekker. En ik hoef er nog net om een kwartier voor 6 middags uit. Dus ik vind dat, dat is gewoon heel vervelend. Terwijl wij echt een afspraak hebben met de gemeente, dus zou je geen inrit meer komen. We hebben echt geen overlast gehad de afgelopen jaren. En sinds dat er een inrit kwam is de overlast weer ontstaan. Ja. En dan hoop je ze straks dat het oplost is, maar ik heb mijn twijfels er een beetje bij. De squallen vindt het spietig dat er oerlijst is, maar de directie kan net volle meer doen dan ze nou al doggen. We vragen al onze personeelsleden om zoveel mogelijk als het kan op de parkeergelegenheid die er is in het binnenterrein te parkeren. We vragen ook onze leerlingen om goed met de buren om te gaan. Dat houdt ook in dat we hen vragen om hun rommel niet zomaar ergens neer te gooien. En dat dat wel eens een keer gebeurt, ja, dat is zo. De gemeente Smellingeloon zei de klachten van de bewoners serieus te nemen, maar denkt dat de oerlijst vanzelf zo gaat als alles klaar is. Uiteindelijk is het natuurlijk wel zo dat als de buurt geen plezier ervan heeft en alleen maar overlast, nou ja, dan moeten we gewoon die brug gaan sluiten. Maar ik wil eerst 3 maanden monitoren om te kijken of de overlast daadwerkelijk blijft nadat het klaar is. En de hele straat zit bomvol. En dus zit er voor de bewoners van de rij niet oors op dan afwacht je. En in de tussentijd trok in mij het sammeling van bewijs.